zijn als een vogel. Dat wil toch iedereen. De zon, de wind en de sterren. Vrij als een vogel met niemand om je heen. Wij zijn als een vogel. Skitterend! Oh. Meisje dat meisje gerne. De wind en de sterren. Vrij als een vogel met niemand om je heen. Ruitse. Nou, goeie. Hoi. Ja, goeie. Maar dat is wel goed zin, hè? Ja, nou altijd nou. Ja, nee, ik kom ze, het is zonneschijn waar en we zijn hartstikke druk aan de gang, dus ik kom ze, dat kan natuurlijk net beter net. Nou, een paar weken weer hier met de camping en ja, zo ook waar in de voorbereiding erbij, dat is natuurlijk geweldig. Meestal hebben we soort zien, die we soort boekingen voor het sim ik weer. En ja, we gaan de plaat voor, zo. Maar daar is een werk bij? Ja, ik ben kraammachinist, torenkraammachinist van mijn eigen ZZP'er. Oké. Ja, maar er is het allemaal wat rustig hier wat. En ja, aan de ene kant baal ik er natuurlijk wel een beetje van wat, maar aan de andere kant komt het ook wel heel mooi uit. Want ja, dit moet eigenlijk al voor 1 april weer draaien eigenlijk. Ja. En dus ja, dat komt wel heel mooi uit. Maar dat is juist altijd de wereld van 20 meter hichte. Ja, ja, dat ben ik, ja. Ja, hè? Ja. Ja, prachtig mooi. Dat is uniek. Het provinciehuis heb ik dien en dat weer een geweldige mooie klus. Dus ik heb oordeel hier op 400 meter zitten daar. Bobbeljauwt. Ja, boven de oude daar. Het zicht te bewijzen. Ja, dat is gewoon de klok, nou. Oh, ik wel lang werk aan. Van de kant uit. Zo? Nee, hoor nog niet. Ja, zo. Kijk. Oh, ja. Dit zijn douches. Met de familiedouche en je eigen staan gewone douche nog. Ja? Nu past dit. Ik ben net wordt er niet weg. Zie je? Het past als Piet en Griet, hè? Als Piet en Griet? Ja, Piet en Griet, nou? Wat ben dat? Ja, weet ik niet. Dat heb ik gewoon een keer geleerd van de bouwvakker. Het past als Piet en Griet. Best wel wat levensgenieten, doe, hè? Ja, maar dat moet ik. Je bent al een nacht natuurlijk, dan moet ik een beetje van genieten, toch? Ja, nee, dat gaat zo mooi wat. En nou ja, ik leren, hè, gewoon in de camping op zich, een beetje in de plumage wat je altijd komt, ik vind het zo mooi. Ja? Ja, dat komt weer van arbeider tot bankdirecteur en ja, geweldig. Dat komt pas voor dat er hier de 14 in de wat en nou maar bij nacht wat dat ze van het veld komen en mooi sta je de drank op en nou ja, ik leer dat gebeurt je, maar dat hindert niks, dat is mooi. Nou, ja. Ja. Dan zeg ik zie maar, nou, je moet een trekker pakken, dan een touwtje van meer, dan loopt hij eruit, nou. Ja, nee, maar, ja, maar dat gebeurt van alles wel zo, maar dat ik gewoon, de meesten die moeten gewoon een mooie tijd hebben en dat is het, vind ik altijd het belangrijkste. Vieni via di qui. Niente più ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Via. Ik ben Evelien Drijver, ik ben 21 jaar oud en ik woon al mijn hele leven in Leeuwarden. Ik werk ook in Leeuwarden in een koffiecafé en ik ben daar barista. Dat is de Rosetta. Nou goed, baristo, ballisto. Barista, ja. Het meervoud is baristi trouwens. Oké, en waar komt dat bij? Uit Italië. Dat is de naam die ze geven voor eigenlijk koffiejuffrouw. Maar er komt toch wel iets meer bij kijken dan alleen koffie zetten. Meer de achtergrond erbij ook nog. Een espresso als basis. En vervolgens de melk, volle melk gebruik ik. En dat schuim ik op en dat voeg ik aan de espresso toe. Vieni via di qui. Niente più ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori Het azzurri. is ontzettend lang oefenen, dat wel. Maar uiteindelijk lukt het. En als het niet lukt, blijf ik gewoon doorgaan. En hoe lang blijft dit nou staan? Een minuutje tot 2 minuten ongeveer. En daarna gaat hij iets bubbelen. Dat is de crema laag.
En die zinkt dan eigenlijk al een beetje in. Dus wanneer je erin gaat tekenen met de hand, met chocola, heb je ook maar een korte tijd om dit te doen. Via, via, vieni via di qui. Niente più ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Dit is de pauw. Het is een heel leuke hobby om ernaast te hebben. Ik maak heel veel koffies en vooral tekenen erin. Het latte art vind ik een heel leuk onderwerp. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck my baby, it's wonderful. It's Dus wonderful. deze dat koffie heel erg laxerend werkt. Nou, dat valt wel mee hoor. Ja, je moet het gewoon niet overdrijven. Datti-du-di-du, cibom, cibom, datti-du-di-du. Via, via, vieni via con me. Entra in questo amore buio, non perderti per niente al mondo. Via, via, Dit is het bloemetje. perderti per niente al mondo. Lo spettacolo d'arte varia. Kijk eens aan meneer, doe een cappuccino. Dankjewel. Alsjeblieft. Op dit moment heb ik mijn laatste werkdag gehad. Ik vertrek maandag naar Kaapstad. Oké. Hoezo? Ik wil daar 2 maanden vrijwilligerswerk doen op een schooltje in een township. Maar ik wil ook graag meekijken in de koffiewereld daar. Het is een van de grootste wereldsteden waar de koffiecultuur ontzettend groot is. En daar wil ik graag echt bij zijn. En zit hij dan net aan de bak of net? Ja, ik ga zeker in de bak daar. Datti-du-di-du.